En ik weet geen liedje meer. Pindakaas met chocopasta, dat is lekker, ja. We staan met Per, kut. Klote garage, hij kon ons niet helpen. Dat is niet kut, dat is gewoon heel vervelend. Oké, dat is naar. Vagina, ja. Ja, Hier scheert je. Lekker. Daardoor staan we nu heel erg vast. Daardoor staan we vast. Daardoor staan we vast. Kijk die kerel, kijk die kerel nou. Hij heeft vast een voetbal.